Goedemiddag iedereen. Mijn naam is Amrita Redoxy en ik zal de stoelyoga geven vandaag. En het is inderdaad een beetje improviseren, dus sorry dat jullie misschien de scherm alle kanten op zijn draaien. We waren nog een beetje de juiste setting aan het geven. Dus vandaag stoelyoga. Het idee erachter is eigenlijk om jullie wat houdingen mee te geven die jullie door de dag heen kunnen uitvoeren. Muziek wat lager zetten. Dus door de dag heen ervaren we heel veel spanning, vooral in je nek, in je schouders, in je borst. En ook we zitten vaak. Sommige van ons zitten wat vaker en sommige bewegen juist heel veel. Dus het is fijn als je even zit en wat houdingen kan doen en vooral ademhalingshoudingen. Dus ik ben zelf een yoga-lerares, een yoga-teacher. En mijn vorm is meer transformative yoga. Ik zal dus de les geven in het Nederlands voornamelijk, af en toe een beetje in het Engels. En ik doe mijn best om jullie alle tips en tricks mee te geven, zodat jullie het ook gewoon op de kamer of achter je bureau of thuis kunnen uitvoeren. Okay. So that's a really short introduction van wie ik ben, een hele korte introductie. Misschien dat er inmiddels wat meer mensen zijn ingelogd. Dus rustig aan zullen we beginnen. Door te beginnen raad ik aan om gewoon een goede, comfortabele stoel te kiezen. Als het een stoel is met wielen, is het in principe ook niet erg. Maar het fijne is om een stoel te hebben die gewoon 4 poten hebben, waar je gewoon rustig kan zitten. Dat je, of in ieder geval tegen de muur, als een stoel wel wieltjes heeft, dat je tegen de muur geparkeerd bent. Dat wanneer je de houding uitvoert, dat je niet bang hoeft te zijn dat de stoel gaat bewegen. Dat je echt gewoon veilig en safe geaard voelt. Beide voeten op de grond. Wat ook kan, ik heb nu blokken bij me, maar misschien heb je wat boeken in de buurt. Kan je ook onder je voeten plaatsen. Als ik iets dichterbij kom. Kijken of ik dat kan laten zien. Zodat je in ieder geval een blok plaatst, recht onder je voeten. Dan krijg je net een kleine verhoging voor onder je voeten. Knieën zijn heupbreed. Dus niet te veel tegen elkaar, niet te veel uit elkaar. Gewoon lekker heupbreed. Je billen tegen de stoel aan, tegen de rand van de stoel. En je armen kan je voor nu even voor kiezen om het ontspannen te laten op je schoot. Open. Misschien vind je het fijn om even je ogen te sluiten. Even te voelen hoe je zit. Je rug tegen de rugleuning aan. Schouderbladen naar elkaar toe, dat je ruimte voelt in je borst. Je bent in je eigen omgeving. Dus misschien is het prettig om gewoon goed uit te ademen via je mond. Blaas uit. Adem in via je neus. Automatisch. En blaas uit via je mond. Doe dit nog 2 keer. Inademing via je neus. Uitademing via je mond. Laatste keer inademing via je neus. Uitademing via je mond. Maak rustig je ogen open. We beginnen met wat houdingen met de armen. Sorry. Muziek was net te laag. We beginnen met wat houdingen voor de armen. Dus op de inademing zet je handen in de Namaste Mudra tegen elkaar aan. Namaste Mudra is eigenlijk alleen maar handen tegen elkaar plaatsen. De druk van je handpalmen tegen elkaar. Ellebogen zwaar. Je duimen tegen je borstbeen aan. Adem uit, armen omlaag. Adem in, armen gestrekt.
aan de beide aan de buitenkant. Handpalmen zijn omlaag gericht. Probeer goed je in te leunen met je rug tegen de stoel aan. Adem goed door, hou je borst open. De inademing draai je handpalmen open, handpalmen omhoog gericht. En kijk of je dan je armen omhoog kan brengen, zover als je kunt. Voel de strekking tot aan je vingertoppen. Adem uit, breng je handen weer tegen elkaar aan voor je borst. Blaas uit. Adem in, armen gestrekt. Volgende inademing draai je handpalmen open. Volgende inademing, armen gestrekt omhoog. En adem uit, handen weer voor je borst. Dus eigenlijk ben je gewoon je schouders aan het opendraaien. Het is misschien ook fijn om even je schouders naar achteren te brengen. Adem in, armen weer aan de zijkant. Goed uitstrekken, rug tegen de rugleuning aan. Handen open, handpalmen omhoog gericht. Adem in, armen omhoog. En adem uit, handen weer voor je borst. We doen nog 1 keer. Adem in, armen gestrekt. Voel strekking tot aan je vingertoppen, misschien een tinteling. Handen open, handpalmen omhoog. Adem in, armen weer gestrekt. En adem uit laten gaan. Laat je handen op je schoot. Voel even na. Dus ik zal best wel vaak zeggen, voel even na elke houding voornamelijk. Omdat het lichaam even de tijd nodig heeft om te wennen aan deze houdingen. Dus laat het niet een automatisme zijn van alleen de handen strekken en een beetje stretching. Dat is het ergens ook. Maar het is ook navoelen wat er gebeurt. Voel hoe je longen vullen met lucht. Voel hoe je buik uitzet. Probeer echt heel alert te zijn van elkaar. Adem in, we gaan wat schouderoefeningen doen. Schouders omhoog. Adem uit, schouders omlaag. Adem in, schouderbladen naar elkaar toe, dat je echt je borst helemaal open voelt. Adem uit, schouderbladen weer normaal. Adem in, helemaal een soort gebogen gevoel. En adem uit weer normaal. We gaan nu een houding doen waarbij je weer de strekking gaat voelen in je armen. Probeer weer goed te letten op je houding. Als ik het even van de zijkant laat zien. Dat je echt met je rug. Sorry, ik ga elke keer de stoel blijven schuiven, zodat jullie wel goed kunnen meekijken. Maar probeer te zien dat ik echt met mijn billen helemaal tegen de rug aan ben. En ook zoveel mogelijk tegen mijn rug. Met mijn rug tegen de rugleuning. Laat het niet zijn dat je echt gaat hangen, maar probeer wel echt te strekken. En je billen een beetje naar de kanten, alsof je een kanteling krijgt in het bekken. Je voeten op de grond. De houding die we gaan doen is een strekking. Dus, een inademing breng je rechterarm naar je linkerschouder. En je pakt dan met je linkerhand je elleboog, klem je vast. Alsof je een beetje in de spiegel zou willen kijken. Je hand is naar de spiegel. Blijf strekken. Blijf goed ademen naar je buik. Je kan je ogen sluiten. Voel de strekking in je schouder. De druk van je gestrekte arm tegen je borst aan. Dus eigenlijk ben je met je gebogen arm, in dit geval je linkerarm, steeds meer je rechterarm tegen je borst aan het drukken. Je druk voelt in je rechterschouder. En rustig gaan. En je arm weer omlaag. Inademing wissel je van kant. In dit geval je linkerarm is gestrekt en je rechterarm is gebogen.
En je gestrekte arm naar je toe, alsof je het echt tegen je borst aandrukt. Dus je voelt waarschijnlijk ook echt een strekking in je schouder, in je nek, achterkant. Adem goed door naar je buik. Misschien blaas je uit via je mond. Laat rustig gaan. En je armen weer gewoon op je schoot. En ook hier voel je even na. En geniet van de momenten dat het ook echt stil is. Gaan we door. We pakken weer de zonnevloed eigenlijk. Een inademing, armen gestrekt omhoog. Het gaat nu waarschijnlijk iets makkelijker dan in het begin. Voel de strekking tot aan je vingertoppen toe. Volgende inademing blijf je strekken. Doe je voeten stevig in de grond. En je kijkt of je naar de voorkant kan. En dan laat je je armen lekker hangen. Laat je hoofd hangen. Je schouders hangen. En adem stevig uit via je mond. Blaas uit. Je armen zijn ontspannen. Je buik laat je leunen op je bovenbenen. En probeer vooral ook je nek te ontspannen. Misschien vind je het fijn om je hoofd een beetje te bewegen. Van links naar rechts. Een draaiende beweging voor, achter. Laat je hoofd hangen. En kom rustig omhoog. Op een inademing kom je echt wervel voor wervel omhoog. Laat je hand op je bovenbenen, dat je echt rustig de tijd neemt. Inademing. En adem uit wanneer je weer recht zit. Als je merkt dat je een beetje duizelig wordt, hou je blik dan open. Blijf geconcentreerd kijken naar één punt voor je. Totdat je merkt dat je ademhaling weer tot rust komt. Dus eigenlijk is alles je ademhaling. Probeer daarop te letten. Lift je shoulders, de schouders weer even omhoog. Inademing, uitademing, ontspan je. Inademing, schouders weer omhoog. Uitademing, ontspan. En ook weer hier, als je rustig zit, gewoon alleen maar navoelt. Je hoeft helemaal niks te doen. Voel je hielen stevig in de grond. Je knieën zijn heupbreed. Strekking van je wervelkolom. En je kruin is omhoog gericht. We gaan kijken of we de draaiing kunnen uitvoeren. Dus de draaiende houdingen. Dat houdt in dat je op een inademing draai je door naar je linkerkant. Zodat je, meestal heb je dus een rugleuning. Zodat je eigenlijk met je rechterhand de rugleuning vasthoudt. En goed probeert in te draaien. Je zal daardoor eigenlijk een draaiing voelen precies hier tussen je schouderbladen. Kijk of je goed daarin kan blijven. Met je andere hand pak je de zijkant van je stoel vast. Dus als ik het even vanuit de achterkant ook laat zien. Ga ik even draaien in de stoel. En dan zal je zien dat ik eigenlijk de stoel aan de achterkant vastpak.
En ook aan de zijkant. Dus je gebruikt eigenlijk de kracht in je armen om helemaal open te draaien. Alsof je misschien naar de zijkant van de kamer wil kijken. Of misschien zelfs door de achterkant van de kamer. Dus dit is best wel een pittige houding, omdat je echt een draaiing voelt in heel je wervelkolom. Dus zoals ik al zei, dit wordt een sessie waarbij ik heel veel de stoel ga bewegen, zodat ik jullie in ieder geval wel kan laten zien wat er gebeurt. Dat je niet alleen maar de voorkant ziet, maar ook de zijkant. Dus de zijkant zal er in dit geval zo uitzien. En voel echt je ademhaling heel diep doorkomen. Eigenlijk draai je borstgedeelte helemaal open, je hele borstkas. Als het niet prettig aanvoelt met je armen, dan blijft eentje gewoon ontspannen hier. Of misschien aan de zijkant, kan ook. Dus probeer vooral te doen wat goed voor je aanvoelt. Maar dat je in ieder geval wel, in dit geval dan, de draaiing voelt in heel je wervelkolom. Zodat je een beetje een stretch voelt, een opening in je wervelkolom. Je kan je arm ook boven plaatsen, aan de bovenkant van de stoel. Alsof je de stoel, de rugleuning wil omhelzen. Blijf een paar tellen nog in dit gedeelte doorademen. En adem rustig uit. Weer gewoon in de normale positie waarbij je blik naar voren gericht is. De volgende inademing draai je nu eigenlijk de andere kant op. Dus probeer hier ook weer die draaiing te voelen in dit deel tussen je schouderbladen in. Als je de achterkant van je stoel bijna wil omhelzen. Dus voel ook in dit geval heb ik wel mijn rugleuning vast, zodat ik iets meer kan doordraaien. En je zal echt een stijfheid voelen in je wervelkolom. Dat is normaal. Dus probeer daar geen oordeel over te hebben. Laat het weer even aan de voorkant zien. Zodat je echt weer die draaiing in. Je blik is omhoog. Ontspannen, kom weer rustig terug. Welke houding dan ook, als je voelt dat het genoeg is, dan ga je iets eerder uit de houding. Je hoeft niet net zo lang te blijven in de houding als ik. Het is wel aangeraden, zodat je een beetje wat langer erin blijft. Maar als het oncomfortabel aanvoelt of zelfs pijnlijk, ga er alsjeblieft eerder uit. Voel na. Ontspan je schouders, ontspan je bekken. Kijk weer dat je benen gewoon stevig onder je zijn. Dus je voeten, hielen stevig onder je knieën. Eigenlijk 90 graden. Dus je die hoek van 90 graden wel goed probeert aan te houden. Dus in dit geval, zodat je ook lekker stevig comfortabel zit. De houding rustig aan. We gaan voor de volgende houding. Ik zal het zowel aan de zijkant laten zien als aan de voorkant. Het is eigenlijk een houding waarbij je je benen uit elkaar brengt. Ik denk dat in dit geval de voorkant makkelijker is om het te laten zien, dus dan kan ik zo. En dan ga je eigenlijk met je hele gewicht naar de voorkant toe. Misschien kan je zelfs je handen plaatsen op de grond. Als dat niet gaat, kijk of je een blok hebt of een boek of iets in de buurt waar je handen op kan plaatsen voor extra steun, zodat je kan inleunen. En eigenlijk probeer je wervelkolom zo recht mogelijk te houden. Dus ik de houding aan de voorkant laat zien.
Benen uit elkaar. En dan kom je rustig naar de voorkant toe. Dus ik laat echt mijn gewicht hangen omlaag. En het is wel prettiger als je iets van een blok of een boek in de buurt hebt. Misschien je bureau kan ook. En dan ga je gewoon wat hoger. Dus als ik bijvoorbeeld aan mijn tafel zou zijn, aan mijn werktafel, of als er een andere stoel in de buurt is. Ik zal het laten zien met een andere stoel. Dus ik laat jullie gewoon zien met alle props die je thuis of op kantoor kan gebruiken. Benen uit elkaar. En dan ga je gewoon minder ver. Dan plaats je je handen, je elleboog op de andere stoel en laat je gewoon even goed je hele lichaam strekken. Misschien vind je het fijn om je hoofd te laten hangen. Het kan zelfs zijn dat je het fijn vindt om gewoon in te leunen op je handen. Dus voor eventueel patiënten kan het fijn zijn om op een stoel te zitten en dan het bed te gebruiken als tweede stoel of als ondersteuning. En dan zouden ze bijvoorbeeld, zou je je armen kunnen strekken zodat je hoofd ook laat leunen op het bed. Dus again, ik geef alle mogelijkheden dat je kan gebruiken. Wat je hier probeert te voelen in deze houding is een diepe ontspanning in je buik, een strekking in je benen. Als je nog meer strekking wil, kan je je benen nog meer uit elkaar brengen. Misschien zelfs hoger komen als steun en nog meer je benen uit elkaar brengen. Je zal merken dat je billen niet meer volledig op de stoel is. En dat is normaal, omdat je dijen wat meer ruimte gaan innemen. En dat is niet erg, want het zorgt ervoor dat je eigenlijk een diepe ontspanning krijgt in heel je bekkengebied en je buik. Dus je mag met deze houding lekker ermee spelen, kijken wat je prettig vindt. Als je een bureau hebt, nou, dan ga je wat hoger inleunen, dan leun je in op je bureau. Speel er lekker mee en wat je krijgt uit deze houding is een diepe strekking aan de binnenkant, dus van je liezen. Dus voor degenen die ervoor hebben gekozen om hier laag te zijn, dus ook daar zal je echt de strekking voelen aan de binnenkant, aan je liezen, naar je liezen toe. Wees waakzaam en kom rustig uit de houding wanneer je zover bent. Je kan rustig navoelen. Hou je ogen open als je duizelig voelt. En adem rustig door naar je buik. Dus de houding is eigenlijk een nabootsing van de kikker. De kikkerhouding brengt eigenlijk heel veel ruimte in je liezen, diepe ademhaling tot het diepste punt naar je bekken toe. Je zal merken hoe dieper je ademhaling, hoe rustiger je mind wordt. Voel rustig na hoe de houdingen werken. Probeer te voelen waar je die spanningen hebt ervaren en hoe het losmaakt. En hoe het voor je aanvoelt om misschien in een rare positie te zitten, maar toch heel diep je ademhaling te blijven voelen. Dus in deze vorm van yoga is het belangrijk dat je bewust wordt van hoe je voelt. Zeker als je druk bestaan hebt, weet je, als je bezig bent met werk, dan ben je drukker. Bezig met je mind, ademhaling hoog.
Dus het zou zomaar kunnen dat je eigenlijk nu gewoon moe voelt. En dat je alleen maar wilt zitten of wilt bewegen. Probeer te zitten. Probeer je handpalm omhoog te brengen. Misschien vind je de mudra fijn. En de mudra houdt in dat je je vingers in elkaar neemt met je wijsvingers tegen elkaar aan en je duimen over elkaar heen. Linkerduim of je rechterduim. Dus nogmaals, je vingers in elkaar, je wijsvinger tegen elkaar aan en je duimen over elkaar heen. Het is een beetje improviseren met de Zoom, maar ik denk dat dit een natuurlijke houding is die je makkelijk kan oppakken. En als je ervoor kiest om de mudra te nemen, hou je het gewoon op je schoot. En momenten dat je overprikkeld voelt of even in een meeting zit en het even niet meer trekt, of dat je als patiënt zijnde heel veel meemaakt, gebruik de mudra. Dus de mudra die je op je schoot plaatst. En probeer gewoon te voelen wat die mudra doet. Probeer te voelen hoe je eigenlijk al je aandacht brengt naar je bekken. Een diepe ademhaling. En wat het eigenlijk doet is, het zorgt ervoor dat je met je aandacht heel diep gaat. Verbindt met rust en liefde en dat uitstraalt via je wijsvingers naar buiten toe. Dus dat zal er ook helpen in heftige gesprekken, in plekken met heftige emoties, dat het wat meer, ja, ik zou bijna zeggen channeliseert, een beetje een tot rustkoming brengt. Dus het is alsof je een soort pistooltje, een Charlie's Angels-achtige houding. En voel het effect. Ontspan je kaken, adem uit via je mond. Ontspan ook je handen, je vingers, schouders. Magen. Voor de volgende houding is het fijn om een andere stoel te gebruiken, of een bed, of de muur. Ik zal het laten zien met een andere stoel. Dus je plaatst de andere stoel gewoon recht voor je. Je leunt goed in met je zitpotjes op de stoel. Je rug eigenlijk goed recht tegen de rand van het bed. Op inademing breng je je rechterbeen gestrekt op de andere stoel. Dus als je je andere stoel wat dichter bij je brengt, is het prettiger. Want dan kan je eigenlijk vanaf je kuit laten leunen op de stoel. Dus ik ga het van de andere kant laten zien. Ziet dat een beetje zo uit. En de houding zorgt ervoor dat je voet ondersteund wordt. Dat je je benen kan strekken. Dus voel ook echt hoe je hiel helemaal uitstrekt. Je zou het ook zonder stoel kunnen doen als je geen stoel bij de hand hebt. Het is dan wel wat zwaarder. Het is dan wat pittiger eigenlijk. Want dan strek je hem gewoon volledig. En dan voel je hem ook waarschijnlijk in je knieschijf. Dus het zal wel beter zijn. Zeker omdat je, als je een druppe staan hebt, om even te laten rusten. De zwaarte in je voet te laten voelen. Als je geen stoel in je buurt hebt, dan doe je dat met de muur. Ik zal dan nu wel helaas met mijn rug naar jullie toe zijn. Maar je kan ook gewoon de muur gebruiken en dan je... Ja, dat heeft geen zin om het te laten zien. Maar dat je dan je hiel aandrukt tegen de muur. Dus probeer creatief te zijn met de houdingen zelf.
Als je kiest voor de muur, misschien is het dan wel fijn om je schoen uit te doen. Dat je geen voetafdrukken laat op de muur van het ziekenhuis of van de kamer of van je eigen huis of omgeving. Kijk of je dan alleen je sok kan gebruiken. Misschien zelfs beter zonder sokken, zodat je niet uitglijdt. Dat je echt die grip voelt van je voet tegen de muur. Tenen naar je toe, hielen tegen hielen van je af. Voel de strekking in heel je been. Deze houding zorgt ervoor dat de meridianen, eigenlijk de meridianen van de galblaas, dat is de buitenkant, de meridianen van je blaas, urineblaas aan de onderkant, dus hier, dat je die echt goed doortrekt. Dus eventuele spanning kan je voelen en dan eventuele doorstroming van de meridianen. De bovenkant kan je ook voelen, meridianen van de maag. Misschien wil je nog meer uitdaging. Neem je armen dan omhoog, gestrekt. En dan rek je goed uit. Dus dan ben je eigenlijk je been aan het strekken en je arm aan het strekken. En je gebogen been hou je 90 graden op de grond. Als je armen te zwaar aanvoelt, als het te veel afleiding neemt, hou je het op je schoot. Wissel van kant. En ook hier weer geniet je van de houding. Voel hoe je voet gedragen wordt door de andere stoel of door de muur. Voel hoe je rustig je volledige aandacht brengt naar je zitbord, stoel. Zorg ervoor dat je gebogen been echt 90 graden blijft. Je rugleuning lekker, dus je rug lekker tegen de rugleuning aan en ontspan. Again, there's no wrong, there's no right. Het is gewoon een moment dat je ervoor kiest om even volledig die strekking op te zoeken, die draaiing en eigenlijk ook een beetje die energie aan te wakkeren, zodat je door kan gaan met je dag. Dus probeer niet jezelf te vaak af te vragen, doe ik het wel goed? Is het wel goed wat ik aan het doen ben? Heeft het wel nut? Heeft het wel zin? Vertrouw erop dat je intentie, de reden waarom je hier zit of meedoet, al heel veel uitmaakt. En dat eigenlijk daardoor je lichaam alleen maar dankbaar is dat je deze houdingen wilt uitvoeren. Oké? Dus be aware of your intention, because you're taking care of your body. Je bent echt aan het lichaam aan het verzorgen, of het nou na operatie is, een lange werkdag, ondersteuning van anderen, whatever your reason may be that you're doing this session, be grateful, even voor de ongemak, zelfs als je ongemak voelt. Blijf gewoon erin. Voel hoe die been strekt, voel de doorstroming, voel hoe eigenlijk je tenen naar je toe trekt, wat er gebeurt met die hele strekking in je benen. Alsof je alle cellen aanwakkert in je benen. Het kan zijn dat je zelfs je benen voelt trillen. Dat is normaal. Spanning die vrijkomt. Mocht je in de positie zijn dat je dus de stoel gebruikt of het bed als ondersteuning voor je benen, zou je nu ook ervoor kunnen kiezen om even beide benen op de stoel te plaatsen. Dat is eigenlijk ook heel fijn. En wat nu niet lukt om je omgeving of omdat je niet de tools bij de hand hebt, dan kan je dat misschien thuis doen of later of op een ander moment dat je wel al deze tools bij de hand hebt. Dus het gaat om die awareness. Het gaat alleen maar erom van, oh ja, oké, ik kan dus dat gebruiken. Ik kan dus zo zitten. En hoe voel ik me dan? Mijn ademhaling, borst open, schouderbladen naar elkaar toe. Voel ruimte in je buik. Tinteling in je benen. Armen ontspannen langs het lichaam. Of misschien op je buik, kan ook. Adem uit. Laat rustig gaan.
We blijven nog even met de benen werken. In dit geval met 1 stoel. Schuif de andere even weg. Voel even na. Kijk waar je spanning weer voelt. Kijk weer of je je benen precies 90 graden onder je hebt. Dus dat het echt, dat je die 90 graden angle aanhoudt. Eigenlijk door de dag heen. Op elk moment als je zit, probeer die 90 graden aan te houden. We gaan even een houding doen voor je nek. Het zou zomaar kunnen dat hier meer spanning is gaan zitten. Doordat we met onze benen bezig waren. Dus op een inademing breng je je rechteroor naar je rechterschouder toe. Waarbij je alleen maar zachtjes, heel zachtjes, very gentle, je rechteroor steeds meer naar je rechterschouder brengt. Voel de strekking hier aan de linkerkant van je nek. Helemaal door tot aan je linkerschouder. Adem goed uit, blaas uit eventueel. Hou je wervelkolom gestrekt. Laat rustig gaan. Breng je hoofd weer in het verlengde van je wervelkolom. Andere kant, linkeroor. Naar je linkerschouder. Ook hier voel je echt weer de strekking tot aan je rechterschouder toe. Dit is zeker een houding die je vaak kan doen door de dag heen. Je ademt eigenlijk dat heel gebied over. Dus ik voel bijna iedereen zeggen, hoi, ik voel die spanning. En dat is normaal. Zeker als je heel druk bezig bent of gewoon heel veel gedachten hebt, dan hou je alles hier vast in je schoudergebied. Dat is heel normaal. Dus breng je hoofd weer in het verlengde. Schouders omhoog, inademing. Schouders omlaag, uitademing. Kijk of je nu je kin kan brengen naar je borst. Zodat je nu de strekking voelt aan de achterkant van je nek. Dus je kijkt een beetje naar de grond. Probeer je kin te brengen naar je borst toe. Voel de strekking door heel je wervelkolom heen. Adem in, kom je rustig omhoog. En de volgende inademing kijk je naar het plafond. Probeer de strekking te voelen in je keel. Wervelkolom gestrekt. En je hoeft niet heel ver naar achteren te gaan. Een klein stukje is voldoende. Dat je echt even de strekking voelt in je keel. Een opening. Misschien je mond een beetje open. Adem goed door. En breng op een inademing je kin weer omlaag. Voel even na hoe dat aanvoelt. Waar je spanning vasthoudt. Misschien is er eentje die je nog een keer wilt doen. Misschien wil je weer met je kin naar je borst. Dat je echt weer al die wervels op een rij brengt. En die strekking voelt. Misschien vind je het juist fijn om alleen maar weer de strekking te voelen door naar je linkeroor te bewegen of naar je rechteroor. So again, be very gentle. Hè? Dus wees heel liefdevol met je lichaam. Probeer niet te veel te strekken en uitermate je best te doen. Het is alleen jou met je videobeeld. Dus misschien zijn er mensen in je kamer. Maar probeer vooral te voelen die strekking in heel je nek, in je schouders, hoe je alles open beweegt. Laat rustig gaan. Beweeg ook even je gezicht naar links, dat je naar de linkermuur kijkt. Dus nu pak je een beetje de voorkant, je rechter sleutelbeen erbij. Kijk weer naar voren op een inademing. Adem goed in, adem uit, draai weer naar rechts, dat je naar de rechtermuur kijkt.
Adem weer uit, kijk weer voor je. Again, schouders omhoog, schouderbladen naar achteren, borst open, ontspan. Nog een keer schouders omhoog, schouderbladen naar achteren, ontspan. Onder de borst, op je schoot. De volgende houding die ik graag met jullie wil doen is een beetje de zittende lotus. Dus op een inademing breng je je rechtervoet naar je toe. Je mag zelf kiezen of je je schoenen aanhoudt of niet. Misschien is het prettig om even je schoen aan te doen. Als je daar comfortabel bij voelt. En kijk of je... Eigenlijk ga je naar het punt dat comfortabel aanvoelt voor je knieën. Wees vooral very, very gentle with those knees. Je knieschijven is heel gevoelig. Dus probeer niet heel erg je knie omlaag te drukken, want dat doet pijn. Kijk of je een beetje je knie kan bewegen, op en neer. Zodat je dat punt vindt van, oh ja, oké, dit is comfortabel, dit is oké. En dat is misschien een beetje hoger, misschien is het heel laag. Maar het is in ieder geval een punt waar je knie heel ontspannen in is. Daar blijf je bij. Je mag je hand bijvoorbeeld gewoon op je knie laten rusten. Misschien onder je knie. Ik heb zelf altijd mijn handen op mijn knie met mijn handpalmen omlaag en eentje op mijn voet. Misschien pak ik zelf mijn voet vast. Er zijn namelijk heel veel drukpunten in je voet. Vooral onder de grote teen. Is die een goede om vast te pakken. Zoals ik hem ook van de zijkant laat zien. Knieën 90 graden onder je. Je neemt je been omhoog. Houd je knie goed vast. Ondersteun een beetje. Kijk wat mogelijk is. En je blijft in het punt. Probeer ook wel echt je rugleuning. Dus je rug tegen de rugleuning laten leunen. Ontspan je schouders. Misschien vind je het fijn om even je ogen te sluiten. Het is echt een hele fijne meditatieve houding. Zo. Adem uit via je mond af en toe. Dus te meer je af en toe via je mond uitademt, kan je je kaken ook meer ontspannen. Dus voel hoe je elke keer als je uitademt zachtjes uitblaast. Of niet heel per se heel actief te doen, dat kan. Maar misschien is dat ook niet comfortabel. Adem dan wat zachtjes uit. Alsof je zucht. Het is hoe we zuchten loslaten. Kijk of je dat ook kan doen op deze manier. Blijf een paar minuutjes in deze houding, omdat het een meditatieve houding is. Je hoeft niet veel te doen in deze houding. Je laat eigenlijk het lichaam volledig alles zelf doen. Als je iets meer strekking wilt, kan je ervoor kiezen om één arm omhoog te brengen. Dat is dan dezelfde arm als degene of als van je gebogen been. In mijn geval is het nu mijn rechterknie die gebogen is. Dus mijn rechterarm gaat omhoog. Dezelfde lijn. En met mijn linkervoet, met mijn linkerhand hou ik dan mijn rechtervoet even goed vast.
Dus kijk maar of het prettig aanvoelt. Het kan fijn zijn omdat je dan die strekking hebt tot aan je vingertoppen toe. Mochten we deze sessie nog een keer doen, stoelyoga, kijk of de volgende keer misschien wat banden in de buurt houden. Dus misschien als je een sjaal hebt voor de volgende keer, dan is het fijn. Want dan kan je eigenlijk je handen vastpakken aan de achterkant, waarbij je dan de sjaal vasthoudt. Dus dat is misschien ook een optie. Dat je weet voor de volgende keer, oké, dus een extra stoel, een bed, misschien wat blokken of boeken, een band, een sjaal, sokjes, is misschien ook fijn. Dus zo kunnen we kijken wat je allemaal prettig vindt voor als je dit soort sessies vaker zou willen doen. Dus altijd wel mogelijkheden. En je arm rustig omlaag. Voel de tinteling in je vingers. Heel langzaam til je voet op. Misschien vind je het fijn om een beetje je voet te wiebelen in je knie. En in je eigen tempo voorbereiden voor de andere kant. Dus je pakt in dit geval weer je voet vast, je knie ook goed vast. En je kijkt waar je hem wil plaatsen. Het liefst zo dicht mogelijk tegen je aan, dus tegen je bekken aan. Maar het mag ook wat verder als je dat prettiger vindt. Kijk wat mogelijk is. Kijk of je dan je knieën weer even kan wiegen als het ware. Dus je kijkt van oké, tot waar voelt comfortabel. Of met bijen, met liezen. En daar blijf je. Daar houdt het op. Daar blijf je in dat punt. Dus de halve lotus, of je het nou zittend doet, dus op een yogamat plat, of in deze houding, zorg ervoor dat je aandacht gelijk naar je bekken komt. Die ademhaling wordt die schouders ontspannen, borst open. Kijk weer of je misschien je hand wilt strekken. Helemaal gestrekt, vingertoppen zijn omhoog gericht. Probeer dan wel je arm zoveel mogelijk richting je linker, in dit geval mijn linkeroor, maar bij jullie dan de oor naar je oor te brengen, dus naar je gezicht toe. En als het niet prettig aanvoelt, dan kan het ook wat verder, maar wel gestrekt. En als je arm zwaar is, laat het gaan. Dan hou je gewoon je handen lekker op je been, op je knie. Of je eigenlijk een beetje aan het relaxen, aan het chillen bent. Maar je lichaam is echt best wel dankbaar dat je gewoon een stap terug doet. En alles op zijn plek laat. Adem uit via je mond, ontspan. Dus het mooie van stoelyoga is, 1, je kan het overal doen. 2, je hoeft niet super lenig te zijn ervoor. En 3, er zijn zoveel variaties, maar het effect, it's the same. Met andere woorden, je hoeft niet per se op een yogamat ergens te zijn of heel mobiel te zijn om rust te ervaren. Oké? Dus dat is wel belangrijk dat je dat meekrijgt. Aandacht is diep, ademhaling is in je buik. Voel hoe je buik op en neer beweegt. En hier heb ik eigenlijk vanzelf weer de mudra. Dus de mudra die ik net heb gewezen, waarbij je vingers in elkaar zijn. Je wijsvinger naar buiten en je grote duim, je linkerduim of je rechterduim heen. Die kan je ook hier weer aanhouden als je dat prettig vindt. Helpt in concentratie.
Ontspan je ogen en ontspan vooral het punt tussen je wenkbrauwen in. Probeer goed in te leunen tegen je rugleuning aan. Misschien kan je al voelen dat je ruimte krijgt in heel je wervelkolom. Alsof al je wervels eigenlijk op één lijn komen. Om goed in te leunen tegen je rugleuning. Laat de houding rustig aan. Breng je beide voeten op de grond. Knieën heupbreed. Weer die 90 graden. Hè? Dus dat je echt voelt dat je goed je hielen op de grond hebt. Ontspan je gezicht. En voel even de houding na. Je hoeft helemaal niks te doen. Je mag je ogen even sluiten. Je alleen maar voelt eigenlijk wat alle houdingen voor je hebben gedaan. Ik zal een korte meditatie, een korte ontspanning inspreken. Misschien was er een houding die eigenlijk je favoriet was. Dus misschien waarbij je beide benen op de stoel had, hè, wat we net hadden. Dat je beide benen strekt had, zoals we dat net deden als je een stoel hebt in je buurt. Dan wel met de stoel gedraaid, dat je rug laat leunen tegen de rugleuning. Dus eigenlijk zo. Of op je bed. Of op een bed, dat het daar is. Als je benen gewoon even laten leunen. Als je dat niet hebt, misschien was er een andere houding, de houding die we net deden. Met de knieën omhoog. Of misschien, als je het helemaal comfortabel wil maken voor jezelf en in je omgeving, kan je ook gewoon kiezen voor gekruiste benen. Kan eigenlijk ook. Who cares, right? Dus, of gewoon met je benen op de grond. Kijk maar wat je prettig vindt. En ik zal even een korte meditatie inspreken. Als afronding van deze sessie. Dus welke pose je ook neemt. Misschien is het zelfs mogelijk voor je om te zitten op de grond tegen de muur. Kijk maar wat prettig is. Kijk of je dan in ieder geval wel je wervelkolom helemaal recht kan houden. Je schouderbladen kan ontspannen. Je borst open. En breng je aandacht heel diep, zo diep mogelijk. Breng je aandacht echt naar je bekken toe, naar je zitpotjes toe. Sluit je ogen
Maak het jezelf helemaal comfortabel. En visualiseer hoe je zit. Dat je echt voelt dat je met je zitbotje stevig zit. Helemaal ontspannen. Dat je eigenlijk ook dankbaarheid kan voelen voor deze sessie. Dat je de tijd hebt genomen, mocht nemen, gegund is. Om tot rust te komen na je dag. De mudra is eentje die je altijd ook kan nemen. Dus misschien vind je het fijn om je vingers in elkaar te nemen. Vingertoppen van je wijsvinger gestrekt over elkaar heen. Ontspan. En alles wat je voelt mag er zijn. Dus misschien voel je rust, misschien ontspanning, misschien denk je, ik heb nog zoveel dingen te doen, ik heb hier geen tijd voor. Alles wat in je opkomt, is welkom. Dus probeer vooral niet een oordeel te hebben. Just let it flow, just let it be. Let everything just be. En kijk of je dan je borst kan openen. Schouderbladen naar elkaar toe kan brengen. Dat je wervelkolom kan strekken. Kruin is omhoog gericht naar het plafond. Zitbotjes in de stoel. Voel hoe je buik helemaal uitzet met elke inademing. Dat die echt groot wordt. Ruimte voor je darmen. Beweging in je darmen. En ontspan. Ruimte in je borst. En ontspan. Ruimte in je gezicht. Ontspan alle spieren in je gezicht, je ogen. En laat gaan. Ik dank jullie allemaal dat jullie mee hebben gedaan vandaag. Ik wens jullie een mooie dag verder, een mooie avond. En kijk of je misschien nog lekker vindt om helemaal uit te strekken, helemaal groot. En rustig weer je armen omlaag brengt. Weer één keer helemaal armen gestrekt omhoog. Handen voor je borst. Voel weer je ruimte in je schouders. En ik dank jullie wel. Neem lekker je tijd dat je rustig terugkomt. En verder kan met je dag. Ja. Super. Even die endmeeting.